Lees ik naar deze nieuwe video van de Mooie Speelgarage. Vandaag gaan we aan de slag met de benzinekraantjes. Een van de benzinekraantjes die lekt, dus die is stuk en dat is een veel voorkomend probleem. Dus we hebben daarvoor een soort revisiesetje. Maar ik denk dat ik hier voorlopig nog wel even zit voordat die leeg is, dus laten we daar maar eens mee beginnen. Dus we gaan deze kraan er zo meteen uitschroeven. En die natuurlijk ook. Maar deze ziet er wel vrij smerig uit. Dus die gaan we zo meteen uit elkaar halen en dan opnieuw in elkaar zetten.
Zo. Nou, de kraantjes zijn weer helemaal netjes. Dus we gaan hem zo meteen eens terug op de motor zetten. En dan gaan we hem weer vullen met benzine. Dat bedoel ik. Nou, we hebben hem nou gestart. De kraantjes zijn allemaal droog. Geen lekkage meer.